Ik heb in mijn werk vaak te maken met complexe situaties waarin je bijvoorbeeld een risico-inschatting dan wel taxatie moet maken. Bijvoorbeeld met de openbare ordeproblematiek. En dat heb ik natuurlijk geleerd, pas ik toe in de praktijk. Maar ik merk dat als ik dat soort type vragen aan ChatGPT vraag, van, goh, kan je mij dus een aantal risico's inschatten rondom een groot openbare ordevraagstuk, dat hij mij toch nog wel wat meer aanreikt dan dat ik zelf heb kunnen verzinnen. En het grote voordeel is omdat je zelf gewoon meer dan 20 jaar ervaring hebt, dat je heel snel ook het kaf van het koren kan onderscheiden. Maar die andere 80% wat die wel oplevert, is zeer waardevol. Nou ja, bijvoorbeeld de risico's, en dan geef ik aan hoeveel mensen dat zijn, wat de geografische omgeving is, soms weersomstandigheden of soms de omstandigheden van de doelgroep. Soms heb je jurisprudentievoorbeelden uit het verleden, waarbij er rechtszaken over zijn gevoerd, waarbij je ook kan vragen van heb je relevante jurisprudentie die erover gaat? En dan kan je die jurisprudentie weer aanklikken en dan kan je dat checken. En ja, die snelheid en die professionaliteit en ook die hoeveelheid van waardevolle informatie die je gewoon. En dan vraag je het op, kan je het even in bullets onder elkaar zetten? Ja, dat is ongekend. Je zei ook van, je had op een gegeven moment had je Duitse collega's over de vloer en hoe gebruik je het dan? Nou ja, die moest ik een, of die heb ik een dag meegenomen rondom Ter Apel. Moest ik meenemen in de complexiteit van de Nederlandse vreemdelingenwetgeving en hoe wij daarmee dealen. Ik had daar niet zoveel tijd meer voor om dat voor te bereiden. Ja, en ik heb dat met behulp van ChatGPT op een. En dan natuurlijk ook nog eens een keer in goed Duits. En dat is toch echt wel wat anders dan met Google Translate een beetje klooien. Maar gewoon in goed Duits vanuit verschillende invalshoeken. Heeft hij de juiste relevante vreemdelingenwetgeving in een context kunnen plaatsen van hoe dat in Ter Apel zit en ook nog eens een keer in goed Duits? En ik merkte toen ik dat presenteerde dat dat ook door die Duitse collega's enorm werd gewaardeerd.